Zo is daar Sven Kramer. Na zijn goud op de 5 kilometer treft hij zijn meerdere op de 10 kilometer in een orenvries. Jorrit Bergsma van Oudenboorn. Hij wint en is blij. Het is dan wel lekker dat je ongeveer weet wat je moet rijden. En ik heb het gevoel dat het net onmogelijk was. Het gevoel, ik ben nog wel wat ziekje deze week, maar ja, ik pakte hem er wel goed op. En de rondjes die ik rijd, die pakte ik wel makkelijk. Dus ja, dat was een goede rit. Niks ten nadele van Jorrit Bergsma, maar ik heb hem wel eens Battlefield. Maar ik moet zeggen dat ik net super ontevreden hoe die 10 kilometer ben. Ja, natuurlijk, ik verlies hem en ik ga hier voor de winst. Maar ik moet als eerste, ik heb geen tegenstander. En dat mij uiteindelijk geen excuus was. Maar dan neemt ze toch wel mij en dat is een beetje ongemakkelijk. Maar aan de hand van de 10 kilometer die ik dit hier rijden heb en hoe dicht ik nou bij de jongens zit. En ik versla zelfs Bob. En hoe dicht ik bij Jorrit zit, dan ben ik net super ontevreden. De heeft hem alleen weer gefeliciteerd of net? Nee, zeker. Goed. Dat je erbij. En goed, we zijn concurrenten, maar we zijn collega's. Maar hij is de pest al in. Dat is nog zacht uitdrukt. Kramer wint nog wel goud op de ploegachtervolging. Marit Leenstra is helemaal net tevreden over haar 1000 meter. De eerpring ging eigenlijk heel goed. En de eerste ronde verpruts ik het. De eerste bocht van de eerste ronde die er al heel slecht. Dan maak ik net genoeg snelheid en ja, dan maakt het net meer goed in de rest van de race. Xij sluit het WK Dogs Fleurig af met een gouden medaille op de ploegachtervolging. En Fleurig is helemaal Irene Wust. Ze grossierde in goud en zilver de Arroene Wieken. En is dan ik blij. Elke afstand op podium, of goud of zilver. En ik had er van tevoren bijna niet van durven dromen dat het zo goed zou gaan. En ja, het is natuurlijk fantastisch om je seizoen zo af te sluiten. Het was een super seizoen en een seizoen het beste uit mijn carrière tot nu toe. En ik kijk er met heel veel trots en heel goed gevoel op terug. En ja, het was top. En nu ga ik lekker vakantie vieren en houden. En dan gaat het over een kleine maand gaat het vizier op de Spelen. En dan hoop ik hier over een maand of 10 weer zo goed in vorm te zijn en hopelijk weer zo huis te houden. Thijsje Oenema helle haar doelstelling net. Op de 400 meter wordt ze 5e. Ze baalt duidelijk. Nou, zo leek ik bedacht om nooit meer 4e te worden. Maar dat was net mijn bedoeling om 5e te worden. En daar ben ik nou voor en dat baal ik best wel van. Ik heb gewoon de eerste omloop gewoon uit het genoeg. En dat is eigenlijk op laten lezen. Alleen nog, dat maakt het vol uit van iedereen maakt het fout. En alleen nog, dit week krijg ik ook net genoeg. En Margot Boer wie ik net gelukkig op haar 400 meter. Ik heb mijn best gedaan en ik heb geprobeerd zoveel mogelijk uit te rusten en toch scherp aan de start te staan vandaag. En het zit gewoon niet meer in. Mijn benen zijn gewoon slap en zijn gewoon leeg. Dus het is niet anders. En dan nog Jan Smekens. Wolle medaille voor hem, brons. Maar hij hoopt op meer. Ja, er staan wel Olympisch kampioen en meervoudige wereldkampioenen voor me. En, ik heb de snelste tijd van de dag gereden waar ik gewoon blij mee was. Alleen ja, uit de tweede race. Als leider in het klassement beginnen is nooit heel makkelijk. En ik maak een foutje in het begin van de tweede race en dan is het gezien. Ja, dus is zonde en daar baal ik ontzettend van. Alleen ik moet nu blij zijn met een 3e plek. En volgend jaar gaan we weer voor die podium natuurlijk, voor die hoogste plek.